Stel jezelf even voor, wie ben je, welke partij en wat hebben jullie de afgelopen 4 jaar gedaan en wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Nou, mijn naam is Hugo Jansen van Lijst Borger, de lokale lijst van Brunsum. Natuurlijk lijst 2 en we hopen dat iedereen gaat stemmen morgen. We hebben 38 kandidaten op de kieslijst staan en die verdeeld zijn door heel Brunsum en zich maatschappelijk op alle gebieden bezighouden. Als we kijken naar de afgelopen 4 jaar zijn we gestart met een geweldige coalitie. We hebben afgesproken dat we elkaar wat willen gunnen. Dat gaat natuurlijk in het begin een beetje aftastend, maar dat is heel goed gelopen. Niet alleen de collegeleden, niet alleen de wethouders, maar ook de raadsleden hebben elkaar daarin gevonden. En we zijn heel content met datgene wat we gedaan hebben. En dat is elkaar iets gunnen. En dat zie je in Brunsum. Als je door Brunsum rijdt, zie je de plekken waar gebouwd wordt. Dan zie je de plekken in het centrum, in de kop van Trebeek. Je ziet het op de Ratenstraat, op de Oeloven. Overal wordt op dit moment gebouwd in Brunsum. En overal wordt aan de openbare ruimte gewerkt. We proberen dat altijd samen te doen en dat lukt heel goed. We hebben recent miljoenen subsidies gekregen, ook voor de openbare ruimte op te knappen. En als je kijkt naar bijvoorbeeld een heel pregnant onderwerp dat altijd heel erg hoog op de agenda stond, dan was dat natuurlijk het Bodemplein. We hebben het Bodemplein aangepakt, stoplichtenweg en 2 nieuwe rotondes gemaakt. En op die rotondes hebben we 2 mijnlampen gemaakt van, laat ik zeggen, de spullen die we allemaal uit de Koempelclub hebben weten weg te halen. Daar weet je alles van. En dat gaan we ook blijven doen. Als ik kijk naar wat wij gedaan hebben met de kindergemeenteraad, dat vind ik echt heel erg super. De kindergemeenteraad heeft namelijk gezegd, wij moeten een speeltuin hebben waar we samen met andere kinderen met een handicap gewoon gezamenlijk kunnen spelen. We hebben dat opgepakt als coalitie en we hebben gezegd, de speeltuin in Trebeek, daar gaan wij een inclusieve speeltuin van maken. Dat is op dit moment wordt daar aangebouwd en die is dadelijk in april klaar samen met het jubileum van de speeltuin al daar. We hebben de natuurspeelplek in het Schutterspark hebben we weer nieuw leven ingeblazen. En de libellenroute, ook aangezet door de kindergemeenteraad, hebben wij ook weer opgezet. Als we kijken naar het centrum in Brunsum, hebben we een nieuwe OV-hub gemaakt met veel meer parkeerplaatsen. Daar is altijd veel vraag naar. En we zijn natuurlijk gestart met het opknappen van het Emmapark. En als je in het centrum van Brunsum bent, dan kan het je niet ontgaan zijn dat we ook het Vijverpark op dit moment helemaal aan het opknappen zijn. En als je ziet hoe dat nu vordert, dan mag je daar alleen maar heel erg trots op zijn dat als dat dadelijk klaar is. En daar gaan we natuurlijk als Lijst Borger, lijst 2 van Brunsum mee door de komende 4 jaren als ons dat gegund is. Verkeersveiligheid staat hoog in ons vaandel. Dat willen we ook zeer zeker meenemen. We willen geen polarisatie meer in de raad, want dat is natuurlijk echt foute boel. Maar laten wij met z'n allen nou eens een stap voorwaarts maken, zoals we de afgelopen 4 jaar hebben gedaan. En met elkaar kijken hoe we in die gemeenteraad ook de stappen kunnen zetten om niet elkaar constant te maat te nemen, maar ook als voorbeeld voor de burger te gelden, zodat we de stappen kunnen maken die wij met de gemeenteraad en met de coalitie kunnen maken. Als we dan kijken, dan ben ik heel trots op het project van de badhokjes, waar in de oorlog de kinderen hebben ondergedoken gezeten. Joodse kinderen die ondergedoken hebben gezeten een aantal dagen in een snijdende kou. Dat we dat bewaren voor de toekomst. Als we kijken naar het Openluchttheater. Dit jaar bestaat het Openluchttheater 75 jaar. En we gaan dat vieren met een geweldig programma. En het programma komt binnenkort uit. Daar kan iedereen daar kennis van nemen. En we zijn natuurlijk ook bezig met het behoud van ons zwembad. We zijn bezig met de ontwikkeling van het skatepark. Als je dat soort dingen kijkt, dan weet je gewoon dat het goed gaat in Brunsum. We hebben recent de bibliotheek hebben een convenant gesloten om de bibliotheek terug te brengen naar het centrum, waardoor echt 10.000 bezoekers extra in het centrum komen, wat ook uiteindelijk weer de aantrekkingskracht vergroot om voor bedrijven zich daar te vestigen. Wat mijn echt persoonlijke plan nog is voor de toekomst, dat zou ik echt geweldig vinden als we inderdaad in het Schutterspark Filter 4 nog kunnen ontwikkelen, de museale functie al daar, samen naast de ontwikkelingen die wij voorstaan om op dit moment in Schutterspark de openbare ruimte in zijn volle breedte aan te pakken. Ik denk dat ik alles wel verteld heb wat ik wilde vertellen, maar wilde u ook stabiliteit, vooruitgang en participatie in de gemeente Brunsum? Stem dan 18 maart, lijst 2, Lijst Borger. Gewoon doen wat goed is.